Hallo, ik ben Hans Kazan en dit is mijn magische familie. Mijn zonen, Oscar en Renzo, voeren je samen met Mara mee naar een fantasierijke wereld vol verwondering, verbazing en illusie. Dit is mijn jongste zoon Steven. Hij is de gekste van de familie. Met zijn grappen maakt hij altijd iedereen aan het lachen. In onze nieuwste show staan we met z'n allen op het podium. Als een vader kan ik me niks mooiers wensen. Ben jij klaar voor een spectaculaire, magische belevenis? Kazan, The Amazing Magic Family.